Aan het water is het altijd zo rustig. Rustig, Jippelientje. Nu moest eens kijken hoeveel schepen dat hier langskomen. Ja, maar ik heb een boek bij me. Zal ik er eens uit voorlezen? Goed, als het maar geen romantisch sprookjesgedeuns is. Nee, het is een piratenboek en het heet Het Maasmonster. En nemen ze het Maasmonster ooit in het echt met eigen oog gezien. En toch leeft er een monster in de Maas. Het is een soort mosasaurus. En ieder jaar, meestal direct door de winter, als het veel heeft geregend, komt het Maasmonster uit België in ijzer door de Maas Lounge binnen. En het Maasmonster is de schuld van de jaarlijkse overstroming van de Maas. Ik ben vernemensbang, dus ook niet voor het Maasmonster. Ik ga gewoon het Maasmonster met mijn piratenscheep verjagen. Hey, stom Maasmonster, wat teunt je eigenlijk? Kom maar op, ik ben niet bang voor dich. Ik heb zo'n hanekam en een verkenster. Ik ben Mosapius en de woogst mich niet uitlachen met mijn stert. Ja, wat teunt je? Ik mocht ook geen hoge golven maken, dan loopt heel Limburg onder water. Ja, hallo, maar dat is toevallig wel niet mijn schuld, ja. Dat is de schuld van de regen. Als er een korte tijd veel water door de Maas moet, dan treut de Maas boeten zijn oevers. Als de mensen meer water door de Maas willen laten stromen, dan moeten ze de Maas maar gewoon breder en dieper maken. Ja, misschien hebben ze wel gelijk, Mosapius. Nu kunt ze nu weer terug naar België, hoor. Nou, dat wordt toch een spannend verhaal, of niet, Jippe? Ja, zou dat Maasmonster echt bestaan? Ik denk dat ik ook piraat wil worden. Hé, kijk eens wie daar aankomt. Zo, Wichter. Zit je er fijn aan het spelen hier in het water? Ja, ik heb Jippe net het verhaal van het Maasmonster voorgelezen. Hé, oude taaie, besteedt het Maasmonster echt? Maar nee, jong, de Maas was geruimd al eeuwen. In 1995 en 1993 veroorzaakte de Maas veel saai. Regen is inderdaad de oorzaak van de overstroming, want de Maas is een echte regenrivier. Maar de Rijkswaterstaat is begonnen met dieken en moeren langs de Maas te bouwen en de Maas wordt breder en dieper. In Ook-Limburg worden langs de Maas hoogwatergeulen en kaden aangelegd als een onderdeel van de Maaswerken. Ik snap het al, het Maaswater heeft dan meer ruimte om door te stromen. Net als in het verhaal van het Maasmonster. Maar waar is dit eigenlijk her, oude taaie? Ik ga een hele belangrijke brief naar de sluismeester in de stuw brengen. Mogen we met dich met? Maar natuurlijk, stap maar in, hè. I am the king of the Maas. Wow, wat een hoop grote buurt hier in de Maas. Ja, omdat de Maas breder en dieper is gemaakt, kunnen er ook grotere schepen varen. De Maas is een van de belangrijkste hoofdvaarwegen in Europa. En goederen vervoeren over water betekent meer scheepvaart en minder vrachtverkeer op de weg. Goeiedag, wij komen tegen een belangrijke brief brengen. Een belangrijke brief voor mij? Oei, deze brief is een waarschuwing. Nu het steeds beter met de natuur in en aan de Maas gaat, staat hier in de brief dat er een grote vis van 3 meter in de Maas is gezien. Kun je daar in de sluis op letten en ons laten weten als jij iets ziet? We weten niet of deze vis gevaarlijk is. Ach, wat een onzin allemaal, dat geloof je toch zelf niet? Maar ga je dat echt veel beter met de Maas? Inderdaad, er zijn naast de Maas nieuwe en mooie natuurgebieden en moerasjes ontstaan. En dat is een perfect woonplekje voor de ijsvogel, de ooievaar, hagedissen, kikkers en salamanders. Laat die maar geweren. Ook zijn er voor de vissen speciale vistrappen aangelegd. De Maas trekt jaarlijks veel toeristen. Denk maar eens aan watersport, vissen en plezierboot. Aan de oevers van de Maas kun je lekker spelen, zwemmen, fietsen of gewoon wandelen. Ja, dat weten we ook, meneer de Slummerik. Maar we zijn hier bij een sluis en een stuw. Wie werken die eigenlijk? Met een stuw zorgen we ervoor dat de Maas niet te veel gaat zakken en op peil blijft, zodat de schepen kunnen blijven varen. Dit kan door een bewegende wand te laten zakken of door de schuiven te verwijderen. Omdat er stuwen zijn, hebben we ook sluizen nodig waar de schepen doorvaren. Een sluis is een deur in het water. Die kun je openzetten of dicht doen, dus water doorlaten of juist tegenhouden. Sluizen zijn een soort lift. Je kunt er schepen mee omhoog huffen of laten zakken.
En als de boot van hoogwater afwaarts vaart, deuren open, boot naar binnen. Deuren dicht, water weg laten lopen door de deuren of riool. Water gelijk met laagwater, deuren open, boot eruit. Als een boot van laagwater stroom opwaarts vaart, andersom. Ja, dat snap ik. De deuren open, boot naar binnen, deuren dicht, water naar binnen laten lopen door de deur of riool. Water gelijk met hoogwater, deuren open, boot eruit. Rustig, Jippe, rustig. Wichter, we moesten maar weer eens opstappen. We moeten nog een heel eind terugvaren met ons buurtje. En als jullie een grote vis zien, laat het mij even weten. Oké, tot ziens. Ja, tot ziens, hè. Best interessant wat de sloesmeester vertelde. Maar een vis van 3 meter in de Maas. Wat een onzin, hè? Misschien is het wel het Maasmonster. Ah, wat deutig, Maasmonster bestaat helemaal niet. Alleen maar een sprookjesbeuken tussen die oren. Trouwens, ik zou dat Maasmonster eens flink aan zijn verkenstert willen trekken. Ho, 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 ho.